Ja, dat was een mooie middag bij elkaar. Het eerste mailtje weet ik nog, dat heb ik opgezocht. En tegelijkertijd een week daarvoor had Mirka mij gemeld om iets met haar te doen bij haar eerste expositie. Dus dat is allemaal echt 3 jaar geleden aan het begonnen. Mirka ken ik al iets langer. Mirka, moeten we hem eerst meer. Je kunt de CD natuurlijk loskopen straks. Maar je kunt ook een boek kopen en dan heb je die ads in de huis. Ik kom uit Kolm, een handelsplek. Ik hoor net dat de Chinees daar 10 euro vraagt voor een kan kraanwater. Maar daar kun je ook onderhandelen, heb ik ook gehoord. Kijk, daar zijn de woudpieken wel goed in. Mijn beste vriend is Jeff Herder. Jeff Herder, dat is nu mijn. Ik weet dat Femke straks onder andere het gedicht Bert gaat voorlezen. En dat is een gedicht dat eigenlijk voorafgaat aan het volgende gedicht. 2 gedichten die ik schreef onderweg naar Wales. Ik moest die zo schrijven. Ik moest in de trein moest ik 2 gedichten schrijven. Of 1 gedicht. Ik werd vertaald in Alhetaal. Maar dit is gewoon toneel in het Fries en daarna in het Nederlands. Greg. Ik weet met mijn god en jod heen ik hier dat ik stier maar nergens aan opskreun dat ik nek mijn tekende groen wil. Waar maak ik me net voor uit? Dus mijn bovier bij haar eigen been en waaien dat het terug was. Ze kwam op het hoofd te lezen bij haar heidsinheid, pakenkamer haast alle dagen. Beppe en hier lezen de kerk kreeg naast haar een terphoes bij de kerken dat ze net wil joden. Met paken jongens een apel voor haar speelde en mijn bamboe angel de televisie liet zinnen. Het intel zeggen die naar hetzelfde net. Ze lezen alle treinen net in de groen dat ze bijna waren, maar nooit volle 4000 kilometer als 30 daarvan af. Van het ik ben je, kist de graven net zien of je in die berin. Leeuwen is boven dat, 4000 voor dit Amsterdam bij, als oorzon. En ik bedenk dat ik al ergens anders lees. Ik ga fel en hier vallen in Indonesië, Zimbabwe en Nicaragua. Pissen en ik niet hard in restaurants. Het liggen vernijdt hem zelfs. Je pak van hier is oneindig hetzelfde. En dat het stiert, dan is dat echt het einde van mijn geest. Dat er liek als een lege fles naar de supermarkt rondbrengen, had geen doel. Best het liefst maak ik me net vooruit. Maar ook wist dat ik het de groening hou. Intek, nee. En als je sanitiert, dat werd ergens in de Joost, smiet dan een vlakke kluten op mijn flitten boom te vallen en maar een bamboehengel achterom. En die bamboehengel heeft een paar gehoord, dat is een bamboehengel. Dat was de eerste afstandsbediening die ik ooit zag. Nou, mijn opa die had een oude bamboehengel en daar bediende hij te geven. In het Nederlands klinkt het gedicht zo, graf. Ik weet waar mijn spullen en geld heen gaan als ik sterf, maar nergens heb ik opgeschreven dat ik naakt in een deken de grond in wil. Waar maakt niet veel uit. Mijn moeder wilde ver bij haar kinderen vandaan dat we door moesten. Ze kwam op het kerkhof te liggen bij haar vader, zijn vader, opa kwam er bijna iedere dag. Oma en hij liggen samen keurig naast een kerkhuis bij de kerk waar ze niet in geloofden, waar opa s'avonds een appel voor haar schilderde en met een bamboe hengel de televisie bediende. Niet 1 tel keken wij naar hetzelfde net. Ze liggen alle 3 niet in de grond waar ze geboren werden, maar nooit veel verder dan 1 kilometer of 30 vanaf. Van waar ik woon kun je die graven niet zien of in 1 dag belopen. Leeuwarden is bovendien verder weg uit Amsterdam vandaan dan andersom. En ik bedenk me dat ik al ergens anders lig. Ik heb huid en haren laten vallen in Indonesië, Zimbabwe en Nicaragua, gepist en gegeten in hun restaurants. Het lichaam vernieuwt zichzelf. Geen deel van mij is aan het einde hetzelfde. En als het sterft, is dat ook het einde van mijn geest. Dus het lijkt als een lege fles naar de supermarkt terugbrengen, heeft geen zin. Waar het laakt, maakt me dus niet zoveel uit. Maar je weet dat ik het de grond in wil hebben, in een deken, naakt. En als je tegen die tijd toch weer ergens in gelooft, smijt dan, voordat de kluiten mij verlaten botten vallen, er maar een bamboehengel achteraan.